Wisten jullie dat je ook van oude make-up iets nieuws kunt maken? Van oude lipstick bijvoorbeeld kun je heel makkelijk een shiny lipgloss maken. Worden je lippen heel mooi zacht van en supermooi. En het leuke is natuurlijk dat iedereen in je buurt wel een oude lipstick heeft. Je oma, je buurvrouw of je moeder. En wat heb je nodig? Honing, vaseline, olijfolie, 2 lege bakjes. Die kun je gewoon bij de drogist kopen. En natuurlijk oude lipstick. Je hebt maar een heel klein stukje nodig. Ongeveer 3 grote lepels vaseline doe ik erin. Honing erin. 2 theelepels. Olijfolie. En olijfolie doe ik erin omdat het ook net als honing heel erg verzachtend is voor je lippen. Hij is helemaal vloeibaar geworden. Je kan het vuur uit. Ah, kijk hoe leuk. En als je dan geen lipstick hebt kunnen vinden, kun je ook gewoon een beetje limonadesiroop toevoegen. Moet je wel 1 theelepel honing minder doen, anders wordt het te zoet. Alle stukjes zijn weg. En nu ga ik ze overgieten in de lipglossbakje. En ik vul er maar eentje, want ik heb nog een heel leuk ander trucje, hoe je hier namelijk nog een andere kleur van kunt maken. Een andere lipstick. Mijn eigen lipgloss zijn klaar en nu moeten ze alleen nog eventjes afkoelen in de koelkast. Lipgloss maken vind ik echt iets om met je vriendinnen te doen. Op een verjaardagsfeestje bijvoorbeeld. Hoe leuk is het om dan allemaal een lipgloss mee naar huis te nemen? En die etiketjes kun je zelf maken. Ik heb mijn voorbeelden op de website staan. Kun je uitprinten, hoef je alleen nog maar in te kleuren. Maar het leukste is natuurlijk om ze zelf te tekenen. En daar heb je de dopjes voor nodig. Die leg je op papier neer. En dan teken je gewoon de omtrek. Dan weet je zeker dat ze goed passen. Oké. Nou, je kunt alles tekenen wat je wil. Ik vind het bijvoorbeeld heel erg leuk om nu een lipje te maken. Dus een lipgloss. Wat ook heel erg leuk is, om je eigen titel te bedenken. Ik bedenk beetje honing in. Misschien is honey wel leuk. Ik ga hem Hanny noemen. En inkleuren. This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free. Cause I can't resist it no more. This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than ze in de plastic dopjes drukken. En om te zorgen dat ze blijven zitten, moet je ze goed erin drukken. De lipjes zijn klaar. En nu zou je eigenlijk de lipglosses ook afgekoeld moeten zijn. Even kijken. Ze ruiken alle twee naar honing, dus je mag zelf kiezen waar je dekst op bij welke kleur. Ik vind dit wel mooi staan. Lipgloss nummer 1 en lipgloss nummer 2.